Emmen vind je de gallery van Nico Aaldring. Hij heeft de mooiste klassiekers, youngtimers, motorfietsen en exclusieve sportwagens met stuk voor stuk bijzondere verhalen. En sommige steken daar met kop en schouders bovenuit. We zijn vandaag op de Engelse Tour. Deze had nooit bestaan als deze niet geboren was. Dan hebben we het over de eerste Europese SUV. Want Amerika had natuurlijk al de Jeep. Maar de luxe SUV, dat was eigenlijk de Range Rover de eerste. Hier hoort hij. In het land. Daar is hij voor gemaakt. Het is eigenlijk een luxe terreinauto. Dat wil niet zeggen dat je er alles mee kunt doen hoor. Er ligt dan wel een Buick motor in. Zo'n 8-cilinder Buick. Buick zeggen we in Nederland. Maar hij heeft wel een Engelse tussenbak. En dat markeert me als wel eens iets aan. Dus als je echt gekke dingen doet met die auto, ben je ook aan het repareren. Daar kan ik er gelijk bij vertellen. Maar wat zijn ze leuk? Kijk, ze zijn gebouwd voor de rijke landeigenaren in Engeland. Mensen met een landgoed. Die kochten zo'n ding. Is toch leuk om je landgoed te rijden met zo'n auto? Zeg nou eerlijk, moet je natuurlijk wel een beetje landgoed hebben. En weet je wat ook zo bijzonder is? Dit is de enige auto die je kent waar je op de motorkap kijkt. En die zit zo lekker in die kar. Ik weet niet hoe dat kan, dat heeft door de zitpositie te maken. Je zit namelijk heel hoog, kijk. Nou ben ik niet 1,385 of zo, dus ik ben de langste niet. Maar je moet je eens voorstellen, je stijgt dus op die motorkap. En dat zit gewoon heel lekker. En dan die lange pook die precies in de juiste stand valt, kijk, die armlengte, die klapt alles aan. Ik heb altijd iets met deze auto's gehad. Altijd. Die simpele jaren 70, kijk, dat hebben ze eigenlijk nog steeds. Althans, Defender heeft dat nog, dat is weer een ander verhaal, maar die is ook vrij simpel. Gewoon een heerlijke auto mee te rijden. Dit is een heel aardige anekdote van de koning Abdul van Saoedi-Arabië. Die ging op visite bij Elisabeth. Koning Abdul is overigens al 15 jaar dood, maar toen de tijd in de jaren 70. En zij zegt tegen hem, ik wil je het landgoed wel laten zien. Nou, vind je het leuk? Ja, vind ik geweldig. Dus die arme man die stapt achterin. In de veronderstelling dat die koningin ook achterin stapt. Wat gebeurt er? Zij stapt voorin. Hij zegt, ik rijd. Dat was die man natuurlijk helemaal niet gewend. Want eigenlijk, tot 2018, had niemand, geen ene vrouw in Saoedi-Arabië, het rijbewijs. Mochten niet rijden. Dames mochten niet rijden. Ja, wat hij niet wist, ze was een army driver. Wat wil dat zeggen? Dat waren de jonge meiden in die tijd. De kerels waren natuurlijk allemaal aan het front. En die deden hand- en spandiensten voor in de oorlog. Dus die konden allemaal wel een beetje rijden. Dus zij op het landgoed, het gas erop en die arme man zat achterin, die was er natuurlijk helemaal niet gewend. Want die dacht natuurlijk, dan gaat de keurige meneer een bediende die rijdt ons landgoed over. Nee hoor, madame deed dat zelf. En dat heeft hij geweten. Want ik denk dat hij zeven kleuren achtergelaten heeft. Althans, dat zegt het verhaal. En wat hij ook niet wist, en passant vertelde ze ook nog. Nou, hij vroeg natuurlijk, kunnen die vrouwen hier rijbewijs krijgen? Zei, ja, iedereen in Engeland, vrouwen hebben rijbewijs. Behalve ik, want ik ben de koningin en ik heb geen rijbewijs nodig. Dus die vertelt ook nog aan passant dat ze geen rijbewijs had. En toen was het natuurlijk helemaal het hek van de dam. Ik denk zelfs dat het waarschijnlijk bijgedragen heeft dat tot 2018 de vrouwen in Saoedi-Arabië geen rijbewijs mochten halen en niet mochten rijden. Deze auto's worden nog steeds gebruikt door het koninklijk huis, overigens. Weliswaar het nieuwe modelletje. Ook niet echt instapmodelletje overigens zo, want er was al een beetje geld. Maar nog steeds rijdt het koninklijk huis Range Rovers. En de beveiliging, alles rijdt Range Rovers. Het is toch een beetje een statussymbool, zo'n auto. En dat begon hiermee. En eigenlijk, ze zijn natuurlijk gemoderniseerd, ze zijn fantastisch geworden. Maar ze zijn nooit meer zo ruig geweest als dat ze waren.